Hallo, mijn naam is Erika van Stralen en ik wil jullie een serie Pilates oefeningen laten zien. Je start met je benen gestrekt, komt rechtop zitten. Mag je één been buigen, probeer je knie richting de grond te brengen zonder dat je heupen loskomen. Dus die zijn beide verankerd in de mat. Dan start je rechtop en begin je af te rollen. Hoofd, schouders. En stretch je naar voren. Je rolt de bal over je been naar voren weg. Dan kom je rustig weer rechtop. Tegelijkertijd strek je je gebogen been. En kom je in een soort halve teaser positie. Rijk met de bal richting je voet. En daarna open je over je been. Opzij. Kom je weer terug in het midden. Been rustig laten zakken. Rechtop en dan wissel je van been. Andere been gebogen. Je kunt tegen je bovenbeen, knie of onderbeen aanzetten. Knie richting de mat brengen. En weer naar voren afrollen. Rustig oprollen. Tegelijkertijd been strekken. En rijk. Omhoog en zijwaarts indraaien. Terug. Laag. Op, rol, op, lang, rijk. En eventueel kun je nog je hand openen naar achteren weg. Uit elkaar, deze hand de lucht in, deze kant de grond in. En hetzelfde weer aan je andere zijde. Dan breng je de bal tussen de knieën. Je lijnt je voeten mooi uit met knieën en heupen. En brengt je hielen alvast ietsje dichter naar je billen. Dan rol je rustig af. Tot je ligt op de mat. Daar eventueel nog je hielen ietsje dichter bij je billen brengen. Dan starten we met eenvoudige bekkenkantelingen. Ik zal even mijn arm opzij doen, zodat je mijn onderrug kunt zien. Onderrug in de mat kantelen. Uitademen. En dichter ritsen, een denkbeeldige strakke spijkerbroek dichter ritsen van je kruis tot aan je navel. En dan rustig terugkantelen en ietsje holler dan normaal. Dat kun je een aantal keer herhalen en dan maak je de kanteling iets groter. En dan til je ook je billen een klein stukje op van de mat. Zeg maar een soort halve schouderbrug. Ook dat herhaal je een aantal keer. En daarna kom je naar je hele schouderbrug. Dus helemaal tot bovenin. Ook dat herhaal je een aantal keer. En dan blijf je bovenin in je brug. En dan is het de bedoeling je heupen zo stil mogelijk te houden. En dan til je één hiel op van de mat. En die zet je weer neer. Dan lekker je voeten als het ware afwikkelen. Andere hiel. En dan twee hielen tegelijk. En weer terug. Als je dat een paar keer hebt gedaan, blijf je nog even vasthouden en dan wordt het de bal tussen je knieën knijpen en tegelijkertijd je billen aanspannen. En weer ietsje los. Knieën, billen knijpen en weer ietsje los. En dan rol je weer rustig terug naar je matje. Dan achterkant nek lang, kin richting de borst brengen, hoofd en schouders. Rol op en rijk met je vingers naar de bal. En weer rustig terug. Afrollen. Dat doe je een paar keer. Dan blijf je bovenin. Met één hand blijf je de bal aanraken. Andere arm komt naast je oor. Rijk voor de overgang muur, plafond en cirkel hem rond. Doe je ook met je andere arm. Naar achter. En rond. Dus je schouderbladen blijven van de mat. Diezelfde afstand tussen bal en armlengte haal je, twee arm naar achter en een cirkel rond. En dan weer enkel, enkel, en dubbel. Bij de laatste keer pak je de bal tussen je knieën uit, rol je rustig weer terug naar je mat.
Maak je nog één keer een kleine schouderbrug. En dan komt de bal onder je bekken. Dus niet speciaal helemaal in je onderrug, maar ook niet te veel onder je billen. Net ertussenin. Nou, zou je je benen van de mat optillen, dan mag die er zeker niet tussenuit floepen. Dus dat kun je een beetje voelen of die op een prettige plek ligt. Strek je je benen helemaal uit naar het plafond. En dan begin je met je benen een klein stukje te laten zakken. Dan open je ze. En sluit je ze weer recht omhoog. Dus een klein stukje zakken. Zonder dat je dat contact rib-heup verliest. Open. En weer sluiten. Daarna doe je het andersom. Eerst openen. En dan in een cirkel weer terug sluiten. En omhoog. Open. Cirkel. Terugsluit en omhoog. Bovenin nog even scharen. De benen langs elkaar kruisen als het ware. Tak, tak, tak. 4, 3, 2, 1. Knieën naar de borst. 1 voor 1 terug op de mat. Weer even een klein schouderbruggetje. De bal onder je bekken uit.